In de auto zitten 6 personen. 2 daarvan, een jonkje van Jochen en een famke van Jochentje hier, zijn dus slim ontdaan. Haar taststaan is zwargelijk. Wilma Hofstee is een van de buurtbewoners die de slachtoffers uit de auto hellen hebben. Dat is wel je grootste angst natuurlijk. Hè? Dit was mijn grootste angst hoor. Dus we hadden nooit meemaken dat er een op elkaar belandde, maar nou wel. Dus, maar ja, als er eerst een versoepen maakt, dan is dat te laat. Hè? Nevens de bewoners gebeurde er op dit stukje dik zo'n 4 of 5 ongelukken per uur. De dik heeft een soort bochten en bestuurders rieden gauwers de hut. Maar dat is nevens Hofstee net de grootste oorzaak van alle ongelukken. Nou ja, weet net alleen de buurten die ik wel klagen natuurlijk. Aanjong dat het zo net kan. Maar er komt meer skeer dan en ben al je onschuldige mensen. En dan zeggen ze me gauw van nou, die had wel de hut rieden, maar dat is net zo. We stonden een keer bij de dik het boordje leeg te heljen. En er komt een famke die komt van nou Waskemeer. Nou, mijn gangje van 40 denk ik, want ze een karre erachter. En ze slipt zo de bocht uit met de achterkant. We moesten voortspringen. We moesten hier weer druk onder zitten. Dus dat leidt net aan de snelheid. Bij sommigen wel natuurlijk. Maar net iedereen. Buurtbewoners hebben contact zocht met de provinciejustitie dik, maar zonder succes. Voor de buurt is de maat no vol. En we zullen met de buurt ook van de waarmaten, denk ik. Want die ben natuurlijk ook duivels. En de provincie die kan wel zeggen van, hij heeft ook 3 ton listen van Nijwegdek. Nou ja, ik mag dat ook net zeggen, maar toen hij wees zijn van, maar er eerst 2 van die top je versoep of zo.